Wij gebruiken allemaal pesticiden. Thuis gebruiken we het om onze gezin veilig te houden, om onze tuinen mooier te maken en op het veld om onze voedsel te produceren. Pesticiden zijn giftige stoffen en lege pesticidencontainers kunnen ernstige problemen veroorzaken voor onze gezondheid, dieren en het milieu. Lege pesticidencontainers moeten altijd verantwoordelijk worden weggedaan. Anders kunnen zij ons vergiftigen, onze afvoer verstoppen, muggen huisvesten of onze wateren vervuilen. Lege pesticidencontainers zullen voor geen enkele doeleinde hergebruikt moeten worden, omdat zij giftig kunnen zijn. Sla nooit water op in ze. Sla nooit voedsel op in ze. Gebruik containers nooit om dieren te voeden of voor welke doeleinden dan ook. Onthoud het, pesticiden zijn schadelijk. Gebruik altijd de triple rinse techniek voordat je de lege containers wegdoet. Dit om de risico voor mens en milieu te verkleinen. Deze techniek is net zo gemakkelijk als 1, 2, 3. Allereerst ledig de pesticidenflessen in de spuitkan of welk equipment je ook gebruikt. Laat het uitlekken voor 30 seconden of net zo lang tot het niet meer drupt. Vul de lege fles nu voor 1/3 deel met schoon water. Schroef de deksel weer op de fles om er zeker van te zijn dat het goed is afgesloten. Schud en draai de fles zodanig dat het water alle delen van de binnenkant van de fles bereikt. Schenk dit mengsel over in de spuitkan of in een goed gelabelde fles voor later gebruik. Herhaal deze handeling nog 2 maal totdat de fles schoon is. Doorboor de fles nu met een scherp voorwerp, zodat er geen water in kan zitten of dat niemand het kan gebruiken, zou de fles per ongeluk in handen komen van anderen. Let er wel op dat de dop en de hals van de fles goed schoon zijn. Je kunt je nu verantwoord ontdoen van de lege pesticidenfles. Onthoud het volgende: begraaf of verbrand deze flessen nooit. Weet dat het net zo gemakkelijk is als 1, 2, 3. Ledig inhoud, spoel 3 maal en doorboor de fles. Laten we met z'n allen samenwerken ons milieu schoon te houden en ons leven gezond. Altijd triple rinse.